Bij mij in Haas wien van de morgen nog flinke opklarings en het blauw in de lucht. Maar we hier op plakken met lange tijd of wat sneeuwvallen is. En die sneeuw houdt al aan dat de boppenlucht koud is en het nog altijd een winter is en geen maaitijd. En die winter die verstevigt hem nog in het weekend. Het wordt gloepende koud. Joen en vannacht flinke opklarings en daar toch een temperatuur om er bij de min 3 of min 4 graden heen. Steeds maar lichte frost op plakken kan het glad wezen. En de wind, nou die komt uit het oosten waai en die zal eerst nog zwak wezen, maar die helpt letter vannacht al onkrachtig, maar dat geldt vooral voor het waardgebied. En dan begint het al koud aan te vielen. Morgen een koude dag met temperaturen om er bij de 12 of de 3 graden heen. De zinnen erbij, het ligt droog te blijven en dan de wind. Krachtig onthut, die maakt het van het gevoel volle koude. En dan vielt het aan of is het min 4, min 5 of min 6 graden. En de nacht volgt het maar lichte, misschien wel matige frost, misschien ook wel wat sneeuw. En dan is het compleet winter. We zoeken vooruit naar een weekend met een koud karakter. Op sneeuw en sneeuw een hudde ontzwarmige wind. En die maakt het van het gevoel flink koud. En dan hoe de temperaturen op sneeuw om het bij de 0 in de nacht min zon. En het jouwt in de nacht van sneeuw op sneeuw een gevoelstemperatuur rond min 18 of min 19. Ja, Siberisch koud. En dan terug naar de sneeuw. Oké, hoe daar een temperatuur boven 0, maar in de nacht nog altijd een lichte onmatige frost. En nog weer die koude, stormige wind uit het oosten waai. En zoeken we een mandje, dan komt die temperatuur hoe daar nog wat hoger uit. Maar hebben we in de nacht nog altijd meestentijds lichte frost. En zo blijft het winter, zo is de maai nog 4 voet. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.